Hop en Liefde. Hop en Liefde is een bier, een American Pale Ale van Brouwerij de Molen uit Bodegraven. Ja, let vooral eens op het etiket. Dit is een kenmerkend etiket voor de molen. Zwart, wit, heel sober, maar wel heel duidelijk en heel veel informatie op het etiket. Het is een bier in de categorie fris en fruitig. En het heeft een alcoholpercentage van 4,8%. Ja, wat je ziet is een oranjekleurig bier, maar dan wel echt een donker oranjekleurig. Het gaat bijna naar koper toe. Nou ja, een mooie schuimkraag erop. Aroma's, ja, barstens vol met fruit. Ik ruik citrusfruit, maar bovenal toch tropisch fruit. En denk aan een zoete mango, denk aan ananas. Dat haal ik hier echt uit. Ja, ook in de smaak duidelijk die fruittonen van citrusfruit, maar echt tropisch fruit, ananas, mango, zoete tonen. In de nasmaak heeft hij een hele mooie bitterheid. Nou ja, 4,8% alcohol, mooie bitterheid, fruitige tonen. Heerlijk bij de barbecue. Stukje kip erbij.